In deze video ga ik een aantal Amerikaanse cookies uitproberen en aan jullie laten zien. Ik heb er heel veel zin in, want ik heb best wel veel trek, dus laten we snel beginnen. Allereerst heb ik Nilla Wafers en ze zijn een klassiek Amerikaans koekje. Het zijn luchtige koekjes die naar vanille smaken. En ze lijken een beetje op eierkoeken, maar dan zijn ze als het goed is wat kleiner. Ik ben heel erg benieuwd, want ze zien er echt super, super lekker uit. Dat ruikt echt heel erg lekker, jongens. Het ruikt naar vanille, duh. Wow, ze zijn wel heel erg klein. Het lijken echt super kleine mini eierkoekjes. Maar deze zijn al niet zacht. Dus ik ga er eentje proberen. Het smaakt zoet, maar niet heel erg zoet. Het is luchtig en het smelt een beetje weg op je tong. Echt super, super lekker. Hier heb ik Oreo chips en cream. Sticks en dip. Dip and go. Oreo dip and go. Hier heb ik een Oreo dip and go. Ik neem aan dat dit gewoon naar Oreo's smaakt. Maar het koekje en de crème zitten apart van elkaar. Het is wel een heel erg grappig idee. Oreo's zijn sowieso al lekker. Maar ineens is het een stuk leuker om deze te eten. Ik ben in ieder geval echt super benieuwd. Ik pak er eentje van. En dit is lekker zacht. Oh, dat voelt lekker aan. Net als een kussentje of zo. Oké, ik ga hem openmaken als dat gaat lukken. Oh ja, dat is nog best makkelijk. Het ruikt niet zo heel erg sterk, maar het ruikt een beetje naar Oreo's. Hier zitten de koekjes. Er zijn er twee die aan elkaar vastzitten, dus ik maak ze even los van elkaar. En dan moet ik er natuurlijk in de Oreo dip dippen. Zo. Ja, dat smaakt naar Oreo. Hier heb ik Barnum's Animal Crackers. En vroeger, rond het begin van 1900, was er een circus genaamd Barnum & Bailey Circus. Het heeft hier iets mee te maken. Het zijn in ieder geval Barnum's dieren. En de koekjes zijn in de vorm van die dieren. En het is echt super schattig, want je kan hem dus ook dragen als een tasje. Het is gewoon heel erg leuk voor kinderen. Zo. Ik heb hem nu even opengemaakt, maar ik ga het wel weer terug in het doosje doen. Oké, ik pak hier een koekje uit. En ik heb hier een heel schattig aapje. En hij is een banaan aan het eten. En zo ziet het er dus uit. Ik vind het een beetje zuurig smaken. Bijna naar rozijn. Dus persoonlijk vind ik dit niet zo heel erg lekker in een koekje. Maar op zich niet zo heel erg. Deze strawberry wafers heb ik gekocht omdat hier op Voortman staat. En volgens mij is dat gewoon een Nederlandse naam. En er staat ook een Hollands meisje op. Dus ik ben gewoon heel erg benieuwd. Ik zag heel veel koekjes van dit merk. En het leek me wel leuk om deze aardbeien wafeltjes te proberen. Volgens mij heb ik nog nooit dit soort wafeltjes opgehaald in Nederland. Misschien wel, ik weet het niet. Oh, dat is wel schattig. Ik dacht dat het hele grote wafels waren. Maar het is zo'n stokje. Met allerlei verschillende lagen. En het ruikt heel erg sterk naar aardbei. Dus ik ga het gewoon proberen. Het is echt heel, heel erg zoet en heel erg suikerig. Aardbeienkoekjes vind ik op zich een beetje een aparte combinatie. Hier heb ik koekjes van Chips Ahoy en zij staan bekend voor Amerikaanse chocolate chip cookies. Nou, in deze verpakking zitten geen chocolate chip cookies, maar juist koekjes met verjaardagstaartvulling. En dat vind ik zo een ontzettend rare combinatie. Maar tegelijkertijd ben ik ook wel heel erg benieuwd naar hoe dit smaakt natuurlijk. Het ruikt naar koekjes. Wow, ze zijn echt super, super zacht. Hier is de witte vulling. En als het goed is, smaakt dat dan naar verjaardagstaart. Ik ga het proberen. Is nog best wel lekker eigenlijk. Hier heb ik Nutter Butters en deze heeft echt enorme diehard fans. Heel veel mensen raken hier helemaal geobsedeerd door. Het is gewoon een koekje in de vorm van een pinda met daartussen pindakaas. Zo ziet de Nutter Butter eruit. Zoals je ziet moet dit op een pinda lijken en daartussen zit dan pindakaas. Laten we proberen om met z'n allen deze video 5000 duimpjes omhoog te geven. En in deze video heb ik natuurlijk allerlei verschillende soorten koekjes geprobeerd, waarvan ik ze allemaal best wel lekker vond. Maar de vraag van vandaag is, welke is mijn favoriet? Laat het me weten in de reacties onder deze video en dan zie ik je in de volgende video. Doeg!